strong message to the Council and the European Commission. That's the reason that we are thousands of farmers here in Brussels today, and that we will walk up to the Council building. Duizenden lulke boeren uit heel Europa samelen haar in Brussel. Vanwege de lege prijzen van molken en bargevlees is de neet in de sector heeg. De boeren rekenen op help van de Europese politiek, maar die wil, in grote meerderheid, net waarom naar het systeem van landbouwsubsidies. Wat ik vind is dat als er geld beschikbaar komt, we zo als Europa voor de landbouw, dat Nederland erbij wezen moet. Maar ik zei zeker dat geld net een structurele oplossing is voor de Europese landbouw. Je kan geld, belastinggeld maar één keer uitgaan en je moet daar goed over nadenken. Ik ben ervoor dat je de boeren rond te jouwen om datgene te doen dat ze goed doen. En dat is ondernemen en innoveren. En dat doet Europa en Nederland net altijd. We zijn hier in Toisouze gekomen en het hiervoor hebben we deze stal hier zetten. Hiervoor ziet je zit een orenboer hier in de stal. Dat is een ruilverkavingsbedrijf in de jaren 70. Maar die stal die we op, dus we hebben helemaal nijbouwd. We kwamen nu af en weer hier in mijn plaats. En gelukkig weer hier nog een plakje en dan ben we hier nog in de set. Het probleem tekent hem aan in de simmer. De molprijs zakt onder de psychologische grens van 30 cent de liter. De politiek had reces en Jan Huytema is thuis aan het werk. Optimaal klimaat hier in de stal, optimaal dierwelzijn. De kei die lezen hier op wettenbedden. Koeborstels, dat ze hem zelf skinborstelen kennen. En orengemakken, romte, inhoud in de stal. Ja, en voor een optimaal dierwelzijn, dat de kei het zo goed mogelijk heeft hier. Kei op wetterbedden, is dat net luxe? De boer zelf heeft het net. Dus dat is wel luxe, maar je krijgt er ook wat van waarom. Want als je de kei goed behandelt, dan behandelen de boer ook goed. Zeker goed. Makking is thuis, Friesland is mijn thuis. Ik ben hier net opgegroeid. Ik ben in Affenwier, vlak bij Snits, ben ik opgegroeid. Dus daar heb ik nog, daar viel ik me aardig thuis en Jerik. En ik ben elk weekend ben ik hier weer thuis. En ik doe voetbal hier nog op sneeuwen. Op sneeuwen bedoel ik. Ik heb mijn vrienden hier nog. En ik vind het geweldig om weer op de plaats te wezen. Dat zit toch in je bloed. En dat je hier weer even bijspringen kan in het weekend. Een vergaderdag in Brussel betreft van Jan Huytema een volle agenda. De liberalen binnen hier de vierde partij en dat betreft een soort praten met oren als je een meerderheid hebben willen van je ideeën. I think I fully underline your argumentation here, your line, and I think it's very important that for amendment number 6. Dag Jan Huytema. Hey, bekend gezicht. Ja, heel goed. Ja, we zaten nog... Alle weken komen er wel een paar agrarische delegaties uit Nederland op visite. Ik ben de politiek ingegaan eigenlijk om 2 redenen. De eerste reden is dat in de afgelopen 10 jaar er geen enkele Nederlandse Europarlementariër volwaardig lid was van de Landbouwcommissie. Dat vond ik belachelijk, want er gaat 40% van het budget gaat naar landbouw. Nederland is wereldkampioen als het gaat over land- en tuinbouw. Het tweede punt is dat je in de politiek steeds minder mensen ziet die vakinhoudelijke kennis hebben. Steeds minder boeren die de politiek ingaan. Nou, ik vind het belangrijk en van vroeger uit hebben we ook wat meegemaakt. We zijn door ons bedrijf, door de politiek moesten we verplaatsen. We hadden een bedrijf tussen het Sneekermeer en Sneek inzitten. En de gemeente zei doodleuk, het Sneekermeer moet breder en Judeland moet onder water gezet worden. Nou, dat onmachtige gevoel wat je dan voelt, dat je bedrijf ook voor 15 jaar op slot zit, dat heeft me nogal strijdbaar gemaakt. En zoals
Sikkel Mansholt vroeger ook wel zei, als je een boer van zijn erf afjaagt, dan komen er oerkrachten los. Dat was ook bij ons echt wel het geval. En dan kun je protesteren, maar ik heb geprobeerd om juist in die inner circle te zitten en in de politiek te gaan om daar dingen te veranderen. Ik beschouw hem wel als een efficiënt burger, een man die weet wat waar hij op praat. En dat vind ik wel wichtig in de politiek. Dat mis je wel vaak. Het is natuurlijk ook heel vreemd dat een sector die zo wichtig is voor de Nederlandse economie op dat punt waar het belangrijk is, politiek zoent, net efficiënt burger is. Dus dan vind ik het heel belangrijk dat ik het oppakt en het dient en dat hij er ik zit. En nu zit er nog maar een hier. Wat voor indruk ga je van hem? Hij is energiek. Heb ik nodig volgens mij, want het kost volle tijd en energie. Dus ik heb er een goede indruk van. Ja, graag gedaan. Ja, we weten niet te vinden. Heel goed, heel goed. Hey, hij is net de standaard politicus in die zin. Hij komt over als een van us. Als een Fries, als een boer, iemand die weet hoe de dingen in de werkelijkheid gaan. En aan de andere kant snapt hij heel goed hoe het hier in Brussel werkt. Dus dat zijn twee sterkten, denk ik, en die het heel goed combineren kunt. Ja. Ik denk dat je dit gebouw, en dit is een groot gebouw van 4000 mensen, ik denk dat er een stuk of 8 van deze barren binnen, overal verspreid door het hele parlement. Dus on koffie net gebrek. Dit zie je de trekkerbar, dat is heel grappig. Ik weet net waar die naam bij komt, maar ik film me wat dat, ik het helemaal tussen natuurlijk. Nee, dat heeft wel een belangrijke functie. Het is net alleen nog van een kopje koffie, maar je treft natuurlijk een heel soort mensen, we het soort bepraten. Mooi, belanghebbenden. Dus dat kan een LTO wijzen uit Nederland, dat kan een provincie Friesland wijzen, dat kan de Europese Commissie wijzen. Dus gewoon alle mensen die wat de mooiste hebben, bepaalde nieuwe voorstellen, die willen mooi praten en die willen zeggen wat ze ervan vinden. Nou, en dan praat je bijvoorbeeld hier. Oh. En wat is de beste bar? Dat is een goeie. We hebben nog een speciale bar, die is alleen nog voor Europarlementariërs. En ja, dat is de beste om het zo te zeggen. Die kan er zelfs voor kiezen als ze naar boeten gaan, of net? Ja. Dat begint meestal in april, wanneer er een beetje gasboeten stiet. Dan doen we oerdai, kunnen ze gewoon naar boeten gaan. En dan letten we de dwaren niet op. En dan kunnen ze zelf kiezen wat ze doen. Als ze naar boeten willen om te gasken, dan doen ze dat. Maar soms komen ze even binnen, dan kunnen ze wel wat voer krijgen. Of hier voor het voerstek stiet ik nog wat kuil, dat kunnen ze dan niet. Hè? Dus ze kunnen helemaal kiezen. En nu ruimt het een beetje. En nu zijn dat ze haast even naar binnen komen. En soms ik al de zinnen te fel skint, dan gaan ze lekker even naar binnen. Dan zitten ze mooi in het skaat. Is dat liberalisme voor de kei? Ja, dat kun je zo wel zeggen. Wij vinden het wel belangrijk dat zij daar de keuze in hebben, dat ze hun lekker vullen. En het werkt ik makkelijk. Het is wel heel grappig om 4 uur is melk stiet. En het is heel apart, maar je kunt de klok op gelijk zetten dat ze om 4 uur binnen ik ben en dan wil ze melken worden. Dus ze zitten echt een eigen ritme. Je hoeft ze nooit op te heljen. Soms wel. Soms als het echt heel mooi green gas is en lekker vers, dan wil ze nog wel eens daar blijven. Dan moet je ze ophellen. Maar meestal ben ze altijd wel in de stal. Wij hebben ongeveer 140 kei. Dat is het aantal wat om te plakken dat deze stal heeft. Dus als we uitbreiden willen, dan betrek ik een stukje bij de stal. Ben we nog net helemaal van doel, want eigenlijk zit het bedrijf prachtig mooi in balans. Ik ben al geland voor al het voer van de kei. Dus het gaat eigenlijk hartstikke mooi op dit moment. Dus je grutter is net altijd beter? Goed, net altijd. Het loopt een beetje onder ondernemer. Uitbreiden betekent ik weer dat je weer een lening onder moet, dat je weer investeren moet, dat je wat verder zitten. Ja, dat moet je wel weer opbrengen kunnen natuurlijk. Op dit moment is de melkprijs nog net heel hoog, dus daar wordt het al wat moeilijker van. Ja, dat moet je zelf een beetje omvullen en dat is het ondernemerschap van het boerenwezen natuurlijk. Maar een melkprijs onder de 30 cent, ken het dan nog uit? Nou, voor sommige boeren net. Sommige boeren die zitten precies break-even. Dat je kostprijs even hoog is als de melkprijs. En sommigen krijgt wel nog wat te mooi verzinnen. Maar het is leeg, dat klopt. En het vorige jaar was het een heel best jaar, 2014, 2015. En nu weer een heel slecht jaar. Ja, we hebben gewoon te mooie prijskommelingen in de melkprijs.
En dan zie je toch onwennen moeten. Het is vooral een vraagcrisis. De vraag die niet van maken wat naar beneden gaat. Het komt natuurlijk door de Rusland-boycott. Maar het komt ook door Azië en China. Dat de economisch wat minder gaat en de vraag komt wat minder is. Je zult net alleen nog in melken, maar sowieso alle grondstoffen wel. Nou, olie en oren, die ben ik heel leeg op dit stuit. En melken dus ik. Zeggen we achter je een apparaat, jongvee die herinneren om beurt nemen en hinnen om wat krachtvoer op te helpen. Kunnen ze zo'n volle krachtvoer krijgen als ze willen, of hoe werkt dat? Nee, dit is insteld, dus ze krijgen hier een paar kilo dais. En ze hebben om de halsband hebben ze een sensor. En als ze dan daarin stappen, dan weet de computer precies welk dier het is. En dan jouwt de computer een beetje voer, totdat ze het maximum halen heeft voor de dag. Bij de kei is het ik het geval. En daar wordt de hoeveelheid krachtvoer wordt berekenen elke dag door de computer. En dat wordt die neffens de melkgift per dag. Dus het wordt computergestuurd, wordt het rantsoenjoend om de kei zo optimaal mogelijk dat de zoens van de kei zo best mogelijk waarborgd wordt. Ja. Dus je kan er wel 10 keer herinneren, maar dat 10e keer kan je niks meer. Nee, dat klopt. En je zul ik wel uit je, dat wat ze nou, dat zul ik wel de oren die proberen dan degene die erin zitten er wat verder jaaien. Maar daarom moet je die hekjes wat sneller hebben dat ze er net tussen komen kunnen. Maar dat gaat altijd goed. En dat is weer een stukje gemak en een stukje precisie in de landbouw. Dat is een stukje innovatie wat al heel lang is, maar je kan weer wat preciezer landbouwen van. Als je dan gaat verder borduren erop, als je daar nog weer verder in... Njonkende trekker wordt ook de drone de komende jaren een gewoon stuk ark in de landbouw. De mini-vleertuigjes worden inzet om op detailniveau foto's te maken van het loon, zodat boeren volle karakter kunstdong en bestrijdingsmiddels zien kunnen. Zo wordt het milieu minder belasten en binnen boeren goedkoper uit. Je ziet hem hier op de foto. De sensor, eigenlijk is dat een apparaat waarmee het hele digitaliseren van een boerenbedrijf begint. We hebben al een beetje gesproken over allerlei machines die plaatsspecifiek kunnen doseren. Allemaal investeringen die daarvoor zijn gedaan. Er werd ook een paar keer genoemd, dan heb je een taakkaart nodig. En een taakkaart dat is eigenlijk gewoon een digitale opdracht gekoppeld aan een GPS-coördinaat waarin je de machine vertelt hoeveel die op die specifieke plek moet strooien. Dan de lucht ingaan, dan moet je met de piloot. We zijn afgelopen lente begonnen met het inzetten van onze drones, landelijk. We dachten dit jaar een aantal projecten te gaan vliegen. En dat is eigenlijk boven verwachting gegaan. Er zijn zelf al rundveehouders, maar ook akkerbouwers die zichzelf hebben aangemeld van wij hebben er interesse in. En we willen samen oppakken. En wij doen naast het vliegen ook scannen, of inzetten met sensoren. Het is gewoon een opkomende markt en volgens mij was het loonbedrijf daar een goede investering in gedaan. In Friesland hebben we toch 17 bedrijven waar we vliegen. In Groningen vliegen we. En ook in Drenthe, maar ook in de polder. Door slim en efficiënt om te gaan met de grondstoffen die er zijn, met het beperkte land wat we in Nederland tot onze beschikking hebben, valt hier redelijke efficiëntie mee te behalen. De besparingen die wij tot nu toe halen zijn toch wel 50 tot soms 70-80%. Dus zeker is dat al snel rendabel. Ja, volgens mij is het de toekomst en dat draagt denk ik heel erg bij die precisielandbouw. Bemesten waar nodig, een herstelgewas beschermen daar waar nodig. Ja, ik denk dat het heel erg mooi past in duurzame landbouw. Waar wij tegenaan lopen is dat het enorm streng geregeld is om überhaupt de lucht in te mogen. Dus we mogen niet in de buurt van Schiphol vliegen, wat uiteraard logisch is. Maar daarnaast moeten we enorm veel vergunningen aanvragen, ook al vliegen we boven een weiland. Wij denken dat we veilig kunnen werken. En daarnaast met de lage risico's die ik net opnoemde, denken wij dat de regelgeving voor ons nu te streng is en deze economische activiteit afknijpt.
Daarom ben ik heel erg blij dat we vandaag deze bijeenkomst hebben gehad. Ik heb mijn kaartje gewisseld en ik hoop binnenkort een uitgebreide analyse te krijgen van de ondernemers waar ze tegenaan lopen en hoe we regelgeving kunnen beslechten, zodat dit deel uit kan maken van die innovatieve landbouw naar de toekomst toe. Want nogmaals, dat is nodig om te zorgen dat we de wereldbevolking, de groeiende wereldbevolking, op termijn ook kunnen voeden. Dit is de nieuwbouw van de Derry Campus. Dus de nieuwe stallen die we aan het neerzetten zijn, die zijn als het goed is vanaf volgend jaar in gebruik. En we gaan hier het voedingsonderzoek doen. Dus vandaar ook dat al die nieuwe voerbakken gemonteerd zijn, waarbij we heel duidelijk per koe kunnen opmeten van hoeveel ze consumeren. En een van de mooie dingen is ook dat we hebben hier een emissiearme vloer. En dat betekent dat we de emissie van de kelders, dat die er niet doorheen komt. Of minder doorheen komt door de aanwezigheid van dit soort flapjes. Ik krijg haast computers. Hè. Als je een computer keep naar de noorden, dan je er weer ouderwets. Dan zag je het in stallen bouw ik. Maar het geldt wel weer om hoeveel yield boeren investeren in goede stallen. En dan is het echt net voor de boer zelf, maar het gaat echt om de kei. Dat die zo goed mogelijk verzwaard worden. Individueel goed verzwaard worden. Zo optimaal mogelijk dierwelzijn en optimaal mogelijk comfort. En dat is echt wat oors dan 30 gilien. Wat is dit? Ja, dit is een voerrobot, aanschuifrobot. Ik ben al een heel soort boeren. Ik in Friesland die zo'n machine hebben. En op gezette tijd dan scoot deze robot het voer om voor de kei. Dus dan heb je altijd optimaal rantsoen en altijd voer. En je zegt ik, de kei ben er heel direct moment. Dus het is heel vaak zo dat bepaalde technologieën die gebruikt worden in bijvoorbeeld de melkveehouderij, dat de besten er jeder onwend binnen dan de boer. Nou, het is een mooie manier om natuurlijk de arbeid die een boer moet inzetten om die te verminderen. We weten met z'n allen hoe druk boeren het hebben. Er moeten steeds meer dieren worden er gehouden. En dat betekent dus ook dat we steeds beter moeten kijken naar de arbeidsinzet die wordt gepleegd. En dit kan een middel zijn om die arbeidsinzet toch te verminderen. Je doet dat niks, je bent niet in actie. Stront of mest wordt te volle finik zien als een afvalproduct. Terwijl het een hele waardevolle grondstof is en essentieel voor de landbouw. En er zijn ongelooflijk volle mogelijkheden en toepassingen om de mineralen en de stoffen die in mest zitten, om te winnen en te gebruiken bijvoorbeeld van kunstmest, maar misschien ook wel oren toepassingen. En daarom zijn we nu hier op de Derry Campus, daar hebben we een proto onderzoek naar dingen. En ik ben geregeld met hun in contact om te zien wat zijn de mogelijkheden nou en wat moet er ontdiend worden in Brussel om deze innovaties en deze technieken toepassen te kennen op bedrijfsniveau. Nou, dit is onze stal voor emissieonderzoek. Wat we hier doen is dat we kijken naar de emissies die de koeien produceren. We hebben een soort kleine hokjes gemaakt in de stal. En we kunnen precies meten wat voor soort gassen er vrijkomen bij de productie van melk. Dus we kijken onder andere naar de productie van ammoniak en andere gassen. Zodat we precies weten welke effecten er optreden, wat voor type vloeren kunnen we hier testen. Verschillende type vloeren, emissiearm. En we kunnen dus precies meten wat die vloeren voor prestaties hebben. Ja. En daar is veel innovatie in gaande, hè? Daar kan heel wat in behaald worden. Ja, er is veel innovatie in gaande. En het leuke is dat wij hier op de Derry Campus ook heel veel met het bedrijfsleven schakelen. Dus er zijn heel veel bedrijven die zeggen van we willen samenwerken met Wageningen weer, met de Derry Campus, om onze innovaties in de praktijk uit te testen. Ja. We zijn in staat om met relatief eenvoudige technieken om de mest te bewerken. Waardoor je een scheiding krijgt van de dunne fractie en de dikkere fractie. De dunnere fractie die zou je als kunstmestvervanger kunnen toepassen op het boerenbedrijf. De dikkere fractie zou je eventueel kunnen exporteren omdat er veel fosfaat in zit. De mest die hier vandaan komt, kan die al naar
akkerbouwers toe? De mest die hier vandaan komt, ja, het is een bedrijf wat inderdaad wordt, waar testen plaatsvinden. In principe kan de mest naar akkerbouwers toe. Maar ja, het is echt een onderzoeksopstelling. Dus wij zijn niet een regulier bedrijf in dat opzicht. Er vindt hier momenteel ook onderzoek plaats. Er zijn nu een aantal studenten van de hogeschool hier uit Leeuwarden mee bezig. Waarbij wordt gekeken van hoe kan je nu het gedrag van koeien zodanig herkennen wanneer ze gaan urineren en mesten. En op het moment dat je dat weet, dan kan je eigenlijk een soort koeientoilet gaan bouwen. En op het moment dat je daar die primaire scheiding ook kan gaan toepassen, dan maak je direct een onderscheid in de waardevolle stoffen. Nou, dat is een manier van omdenken. Nu valt alles onder in de mestput. Dat is jammer. En op het moment dat je daar slimmer over gaat nadenken, dan kan je werken aan nieuwe technologie, nieuw ontwerp van stallen. En dan maak je bedrijf vervolgens klaar voor deze ontwikkeling. En dat kan in een relatief korte tijd. Daar heb ik weer aandacht voor gekregen voor een meer onderzoek en ik een pilot. Dat het meest verwerken is één ding, hè, dat we zeggen, nou, we herstrond en we doen er wat mooi. Maar ik denk dat het ook heel belangrijk is om te zien wat de vraag nou uit de merk is, wat de vraag van de akkerbouwer is, wat wil die graag hebben. En dan wordt het heel technisch, maar dan gaat het ook een beetje hoe de verhouding van het aantal stikstof wat in het product zit ten opzichte van de verhouding met fosfaat en misschien kalium, organische stof. Dus dat er ik volle meer naar zien wordt, wat de vraag, wat in de merk libbet en wat hun graag hebben willen. Ik denk dat het heel belangrijk is als politicus dat je ook eens zo vol mogelijk van de feiten en de wetenschappelijke studies die er binnen. Je moet ergens beleid op baseren en ik vind het heel belangrijk dat je dat door op mooi argument en gegronde argumenten en feiten en onderzoek. En je zult te vaak, vind ik in de discussies, dat heel veel op emotie en onderbuikgevoelens dingen besloten worden. Dus je zit met het beleid dat het nou vierd wordt, is net baseren op feiten? Nou, ik krijg wat ik zei. Het beleid is van een heel groot pad gebaseerd op aannames. En ik zou zo graag willen dat het onderste team boven komt en dat we echt de werkelijkheid in kaart brengen. Zo vol mogelijk. Ik vind dat we net bang wezen moeten voor die technologische vooruitgang. We moeten dat echt omarmen. We hebben nooit van de morgen en Juut al wegzien dat het en voor het milieu beter wezen kan, en voor het dierwelzijn, en economisch zo en ik. Dus dat is een grote win-win situatie. En omarm het alsjeblieft. En ging vooruit, er is zoveel potentieel erin. En blijf net hier, stilstand is achteruitgang. In Brussel wordt vol debatteren over het landbouwprotest en de bestijging van de 400 miljoen euro stiepen die de landbouwministers de boeren tassein hebben. 2 Nederlandse Europarlementariërs doen volop aan dit debat mooi. Vorige week maandag heb ik tussen de boeren gestaan om ze te steunen in hun protest. Daar heb ik de zorg gehoord van onze familiegezinsbedrijven. Gisteren werd duidelijk dat de Nederlandse boeren als steun 30 miljoen euro ontvangen. Daar zijn we blij mee. Maar dat geld moet dan wel echt terechtkomen bij degenen die het echt nodig hebben. Jan Huytema, 2 minuten. Dank u wel, voorzitter. Beste commissaris, beste collega's. Vele agrarische sectoren in heel Europa hebben het lastig. Niet alleen de melkveehouderij. Als reactie hierop kiezen sommige lidstaten er meteen voor om terug te gaan naar het verleden door marktingrijpen te eisen. Ik ben blij dat de commissaris zijn rug recht heeft gehouden en het marktgerichte landbouwbeleid niet gelijk naar de prullenbak heeft gewezen. De commissie staat echter met 1 been in het verleden en het andere in de toekomst. Meer Brusselse steun is namelijk geen structurele oplossing, maar een doekje tegen het bloeden. De beste oplossing is dan ook gratis: het versimpelen van het landbouwbeleid. Dat kost niets. Ik ben er tegen als het steunpakket in sommige lidstaten gebruikt wordt als directe inkomenssteun. Dit leidt tot oneerlijke concurrentie. Laten wij kiezen voor structurele oplossingen door boeren de ruimte te geven in datgene waar ze het beste in zijn, namelijk ondernemen en innoveren. Dank u wel. Als wij het helemaal overlaten aan de vrije markt, en we richten ons niet voldoende op mededinging dat er ook geld aan de keukentafel terechtkomt, dan gebeurt 1 ding. Multinationals, macht en kapitaal, en we zien het nu al in Europa, kopen de grond op en voedsel wordt wel geproduceerd. Maar dan is niet de vinger aan de pols vanuit de keukentafel hoe het moet. En ook de sociale klimaat eromheen voor het leefbaar platteland en dorpen en kernen is helemaal vertrokken. Dan gaat het puur alleen om markt en innovatie en geld verdienen. En dat is iets waar ik beslist niet wil.
Nou, landbouwbeleid loopt volgens mij een combinatie van merkwerking en flankerend beleid van de overheid. We hebben het verleden gezien dat toch heel vaak het CDA, de VVD, de partijen wat meer aan de rechterkant van het politieke spectrum uiteindelijk, als het erop aankwam, een coalitie sluiten en daarmee het landbouwbeleid ook houden. In Brussel gaat het over het vormen van coalities. Dan moet je werken met andere partijen. En ik zeg natuurlijk wel wat verschillende partijen willen. En uiteindelijk gaat het erom dat je meerderheden vindt. En ik ga ervan uit dat op het juiste moment Jan en ik de VVD aan die zijde staan om een goede vorm van landbouwbeleid te houden in de toekomst. Ook goed voor de boeren en tunkers in Friesland. Dus we nu krijgen stemmingen aan en we krijgen een debat aan over de situatie in de agrarische sector. Dat de prijzen onder druk staan en dan in de Van Malken, maar ik voor de bargenprijzen en ik denk de akkerbouw. En de Europese Commissie die heeft nou stipenjoend, 400 miljoen euro. En het ging eigenlijk juist van hoe dat verdeeld is en hoe dat broekt worden moet. En ik vind dat het broekt worden met van structurele oplossingen, dat boeren net direct samen op de bankrekening krijgen, maar dat er echt fundamenteel hervormd wordt en dat er echt iets moois wordt. Iedereen die krijgt een aantal minuten en het luidt erom van hoe heeg je in de hiërarchie binnen hoeveel minuten die je krijgt. Ik koers spreken van de hele liberale fractie, dus dan krijg ik wat meer. Ik krijg 2 minuten, met oren 1 minuut krijgen. Er is nog wel mogelijkheid voor Europarlementariërs om een vraag te stellen. Dat mooi is maar 1 keer dan. En ik kreeg eigenlijk een vraag, maar dat hier de voorzitter net joent. Vond ik wel jammer, want dan kon ik nog even mijn punt extra duidelijk maken. Kan je in 1 minuut het verschil maken? Dus kijk een beetje zoals Twitter, hè? Dan heb je 140 tekens. Dus je wordt gedwongen om in kwad bestek toch die punt duidelijk te maken. Dat is in 1 minuut extra, of zelfs maar 2 minuten. Dus je bent er lang mee bezig, hè, om die punt goed te maken in die 2 minuten. Daar gaat meer tijd over heen dan dat je een heel verhaal horen kan. Dus we zijn op kantoor druk bezig om een goede speech en een goed standpunt in te nemen. Het moet dus binnen de 1 minuut of binnen de 2 minuten. Zit dat oefenen maar de stopwatch erbij? Ja, zeg je dat letterlijk. Dus je hebt ongeveer, denk je, 200 woorden, 250 woorden, dat kun je binnen 2 minuten van. Maar dan moet je het even testen en dan komt inderdaad de stopwatch erbij. En dan probeer je altijd 4 seconden nog een beetje rond te hebben, want je weet net wat er gebeurt. En zo werkt dat echt. Wat is nou mooier, dit of Brussel? Ik vind die combinatie geweldig. Ik vind het beste van 2 werelden. Ja, ik vind het heel leuk om in de politiek actief te wezen. Om echt voor het Nederlands belang op te komen daar. Maar ik vind het ook geweldig om hier weer mooi de hand bezig te wezen. Hier in de natuur en mooi best om te gaan. Dat vind ik prachtig. Je zou dit net missen willen? Nee. Het is, mag ik wel eerlijk zeggen, wel lastig te combineren. Ik in het weekend zei je natuurlijk wel eens over dingen van je werk. En de politiek dat giet voor. Maar ik vind het heerlijk om weekends hier weer te wezen. Ja. Altijd is hij een soort constante bleun in de bescherming van het waddengebied. Daar wie altijd Jan Abrahams. De koest van alles denken over de waardvereniging. Koest dat de eens wijzen soms, of heel net eens wijzen. Jan, dat wie een instituut op zichzelf, denk ik.